Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Ja, dames en heren kijkers en luisteraars van Culturu TV Internationaal, een van harte goedendag. Mijn naam is Rappengel en dit is de talkshow Tak Nangami, praat met mij, talk to me. Vandaag hebben we een markante burger uit de Surinaamse gemeenschap met wie we gaan praten. Dat is de heer Richano Santokhi. Zoon van voormalig president van Suriname, wijlen de heer Chandrika Persat Santokhi. We weten dat de afgelopen periode, laten we beginnen. Richano, goedendag en wees welkom voor de eerste keer bij Culturu TV. Ja, dankjewel. En ja, ik vind het heel erg leuk. En u ook, dus, goedemorgen en gezegende zondag. Ook aan de luisteraars en de kijkers. Amen, amen. Dankjewel. Het is moederdag vandaag en laten we beginnen, Richano, om alle moeders in de hele wereld een fantastische moederdag toe te wensen. Ja, klopt. Alle moeders een fijne moederdag. Ook aan mijn eigen moeder en aan alle Surinaamse moeders en alle moeders in de hele wereld, ook in Nederland, alle fans. En ja, het is een hele leuke dag en zo. Het regent nu hier zo. Maar straks als het gestopt is met regen, ga ik even eruit. Ja. Oké, nice, nice. Richano, moeders, u heeft het gehoord. Aan u wordt een mooie dag toegewenst door Richano Santokhi. Richano, de afgelopen periode ben je vaker in het nieuws geweest. Een beetje boze jongen soms. Soms geïrriteerd. Maar een heleboel mensen sluiten Richano Santokhi in hun hart. Mensen vinden Richano Santokhi een eerlijke jongen en hij zegt wat op zijn hart ligt. Nu heeft die vrijheid van meningsuiting ervoor gezorgd dat je binnenkort voor het gerecht moet verschijnen. Hoe zit die tory precies? Nee, klopt helemaal. Ja, ik heb eigenlijk die documenten vlak hier naast me. Kijk. Dus, waar wordt ja, dus zeg maar, laten we zien. Eerst zou ik op 2 juni 2026 verhoord worden aan de Wilfenstraat, nummer 5. Dat is bij Hof van Justitie, kanton, waar ze Bouters ook veroordeeld hadden. Dus daar zo. Eerst zou het op 2 juni zijn, maar nu hebben ze het vervroegd naar 15 mei. Dat is komende vrijdag. Dat staat hier zo. Dus komende vrijdag om 9 uur ga ik daar zijn. Ik ben benieuwd. Het is diezelfde zaak van mij. Het gaat eigenlijk, eerlijk gezegd, als je het mij vraagt, gaat het nergens over. Het heeft te maken met het interview dat ik heb gedaan met Radio OAS. Toen mijn vader president was, waarbij ik dus toen mijn mening gegeven heb. Ik heb niks crimineels gedaan, gewoon mijn mening gegeven over zijn functioneren en hoe hij, naar mijn mening, de rechter mag aansturen. En zoals je weet, dat kan niet hè, in een democratie, in een waardige republiek, waarbij het gescheiden mag zijn, dat kan niet. Iedereen begrijpt dit. Dus ik had nooit gedacht dat ik daarvoor in de gevangenis zou belanden. Ik had nooit gedacht dat ik daarvoor een eis van 4 jaar cel zou krijgen. Dus laat me kijken wat er gaat gebeuren vrijdag. Ik vraag de Surinaamse gemeenschap ook om mee te leven en alles te observeren. En als het kan ook misschien aanwezig te zijn bij de zitting. Het is een openbare zitting, dat wil zeggen iedereen is welkom. Er gaat een tribune zijn waar publiek kan plaatsnemen. Er gaat ook media zijn. Ik ga er zijn. Mijn advocaat meester Kanhai gaat er ook zijn. Dus ik wil graag dat iedereen dit goed volgt en ik wil graag als een rolmodel dienen en ik wil ook graag vrijgesproken worden. Ik wil ontslagen worden van alle rechtsvervolging. Ze hebben 5 artikelen tegen me genoemd. 5 artikelen hebben ze mij mee bezwaard.
En ik wil dan laten zien dat in Suriname dat niet kan. Dat je in Suriname gewoon anytime gesprek kan hebben, een politiek gesprek kan hebben. Dat je anytime je mening kan geven over de rechterlijke macht, de wetgevende macht, de uitvoerende macht. Over elke ambtenaar. Een rechterlijke ambtenaar verbonden bij het Openbaar Ministerie is ook een ambtenaar. Elke ambtenaar dient volk. Staat in dienst van het volk. Dus als de rechterlijke ambtenaren dan buiten hun bevoegdheden gaan door opdrachten aan te nemen van de president om politieke tegenstanders op te sluiten, en ik daarover me beklag doe, is dat geen criminele handeling. En ik wil dan dus ook dan als rolmodel dienen dat iedereen ziet van dat er daar niks mis mee is en dat ik hiermee ook die cultuur wil bevorderen om vaker over politiek te praten, om vaker gebruik te maken van onze recht op vrije meningsuiting, om ambtenaren te bekritiseren, als in het rechters, als in het officieren van justitie, als het een procureur-generaal, als het advocaat-generaal, maakt niet uit. Over rechters heb ik het tot nu toe niet gehad, want ze hebben me nog niet veroordeeld, dus ik ben heel neutraal naar hen toe. Wat gaan ze doen? Gaan ze me vrijspreken? Gaan ze me veroordelen? Dus over hen heb ik nooit wat gezegd, maar mocht het zijn dat ze me veroordelen, dan ga ik ook mijn mening over hun geven, dat ik vind van dat ze het recht op vrije meningsuiting, dat ze het schenden. Dat ze de grondwet schenden, want in de grondwet staat het opgenomen in onze Surinaamse grondwet, maar ook in internationale verdragen. Dus het is wel heel erg angstig om dit mee te maken. Ik was 2 weken op politiestation Munder opgesloten. Mijn 3 telefoons zijn in beslag genomen, mijn paspoorten zijn ook in beslag genomen. Ja, mijn laptop is ook in beslag genomen. Deze bezittingen heb ik per direct nodig. Ik moet het per direct terugkrijgen, maar ja, ze geven het maar niet terug. Er wordt niet gereageerd op mijn verzoeken. Ik heb verzoekschrift gestuurd via mijn advocaat officieel, zoals het hoort, naar de betreffende officier van justitie. Haar naam is Rita Sitaram. Maar het mocht niet baten. En nu raakt mijn werk achter, want ik werk voor een bedrijf in het buitenland. En al het werk gaat via de telefoon, alle betalingen. Mijn creditcard moeten betaald worden. De onderhoudskosten, maintenance fee van mijn woning in het buitenland, in Amerika, kan alleen via mijn telefoon. Ik kan de account ook niet overzetten naar een ander telefoon, want als ik het overzet naar een ander telefoon, dan gaat er een beveiligings-sms'je komen, een activation sms'je, die gaat komen naar het origineel nummer. En ik heb geen toegang tot dat nummer, dus overzetten lukt echt niet. Dus ze zetten me in grote problemen. Wat als mijn woning op de veiling belandt? Wat als ik in grote schulden raak vanwege mijn creditcard die niet betaald is en dat de Amerikaanse justitiesysteem daar een criminele klacht van kan maken. Want dat gebeurt vaak, want als je creditcard niet op tijd betaalt, als die rente zodanig oploopt, dat het een criminele zaak kan worden. Dus ik heb mijn telefoon nodig, maar het Openbaar Ministerie die luistert niet, die werkt niet mee. Dus ik vind dat ze heel ver hun bevoegdheden hebben overtreden. Ik vind dat ze op dit moment zich onbehoorlijk gedragen. Ze zijn ambtenaren. Een ambtenaar hoort behoorlijk bestuur te vertonen ten alle tijden. In dienst te staan van land als volk, ik bedoel, en land en volk, maar dat zien we niet gebeuren. Het is heel zielig. De betreffende advocaat-generaal is Shanta Mahadev. Ik heb er ook benaderd. Ben ook bezig met een mediacampagne tegen haar, maar het mag maar niet baten, echt waar. Dus ik weet niet wat hun probleem is. Ik weet of ze een persoonlijk probleem met me hebben. Maar dan nog, dit is een rechtsstaat. Er zijn wetten, er is een wetboek van strafvordering, toch, waarin duidelijk aangegeven staat hoe vervolgd moet worden. En ze houden zich niet daaraan. Dus wel erg hoor dat we in zo'n land leven. U bent gisteren of zo gearriveerd in Suriname. Dus u ziet het verschil gelijk toch, hoe het in Europa is en hoe het hier is. Dit is een bananenrepubliek, dit is een machtsstaat. Dit is, en dan heb ik het meer over dus justitie. Hè? U weet hoe de politie met burgers omgaat. Ze intimideren burgers, ze provoceren burgers, ze onderdrukken burgers. Ze schieten zelfs burgers dood en nadat ze hun hebben doodgeschoten gaan ze dan frauderen met het rapport en onwaarheden neerzetten in het rapport. En zo'n rapport wordt een officieel rapport. Dus het is heel erg zielig, echt waar, dat Surinaamse justitie zich zo gedraagt naar de burgers toe. Terwijl het zijn onze ambtenaren, ze staan in dienst van ons, ze horen onze beste kameraden te zijn. Toch, ja, toch, justitie en politie horen de beste kameraad van de burger te zijn, maar dat zie je niet. Dus op mijn Facebook wall, Richano Santokhi, op Facebook, daar zie je al die video's die gepost zijn van politiemishandelingen. Hoe beestachtig en hoe bruut de politie onschuldige burgers mishandelt, in de politiebak gooit. Iemand in de Badhoek werd onschuldig mishandeld, op zijn hoofd geslagen, hij kreeg knie tegen zijn maag, hij kreeg vuistslagen. Dat is niet hoe de politie werkt, dus het is angstig. Dus ik weet ook niet wat ik ga doen. Misschien om deze reden wil ik wel vluchten uit dit land. Maar ik hou van de cultuur, ik hou van de mensen, ik hou van het eten hier.
Maar ja, als het gaat om veiligheid, dan overweeg ik wel om te vertrekken. Maar ik hoop dat het gaat veranderen. Deze vrijdag hoop ik dat iedereen meekomt en dat iedereen meekijkt. En dat, ik hoop dat het Openbaar Ministerie haar fout inziet en hun fout toegeeft en verontschuldigingen aanbiedt. Nogmaals, ik heb slechts gebruik gemaakt van mijn recht op een vrije mening. Ik heb mijn mening opgegeven in een interview. Net als zoals ik nu op dit moment mijn mening geef, is heel normaal. Is niks crimineels aan, is niks verdachts aan. Dus ik hoop dat het ooit wel ophoudt. Want alle landen, derde wereldlanden, gaan vooruit. Echt waar. Ik heb gezien hoe Guyana vooruit gaat. Ik heb gezien hoe Barbados vooruit gaat. Ik heb gezien hoe Trinidad vooruit gaat. Waarom Suriname niet? Het zijn deze mensen die het achterhouden. Mensen zoals Shanta Mahadeo, mensen zoals Sitaram, mensen zoals Parag Singh bij het Openbaar Ministerie, die buiten hun bevoegdheden gaan. Hun bevoegdheden is om te zorgen voor veiligheid, om criminele feiten op te sporen en niet om politici, want ik kom uit een politieke familie. Familie Santokhi is een politieke familie. Ik ben een politicus, ik ben een politiek activist. En dit is wat wij politieke activisten doen. We geven onze mening over het functioneren in het land. En vooral als het gaat om schending van rechten, vooral als het gaat om onderdrukking, vooral als het gaat om politiebrutaliteit, vooral als het gaat om politieke vervolging. Dus dat de rechters niet neutraal zijn, dat de magistratuur niet neutraal is, dat het Openbaar Ministerie niet neutraal is, niet onpartijdig is, niet objectief is. Dat ze niet vrij is van politieke invloed. Snap je? Als ik mijn mening hierover geef, is dat totaal geen verdachtmaking of criminele feit hoor. Dus we leven niet in Noord-Korea, we leven niet in Cuba, we leven niet in Rusland. We leven niet in Afghanistan waar er sharia-wetgeving is. Of weet je, in China waar er maar één partij is. Nee hoor, we leven echt in een democratisch land waar je de vrijheid hebt om je mening te geven. En in de grondwet is er zelfs een recht op protest hoor. Ik weet niet of je daarvan op de hoogte bent, maar wij hebben zelfs recht om in protest te gaan. Ja. Dus jammer dat het Openbaar Ministerie, zo'n grote instituut, hè, het Openbaar Ministerie, zij alleen kunnen vervolgen, zij alleen kunnen criminelen en burgers vervolgen. Zij alleen kunnen de politie direct opdracht geven om iemand in verzekering te stellen. Zo'n groot instituut dat zij zich schuldig maken aan het schenden van basisrechten, recht op vrije meningsuiting. Nee, dat is wel vreselijk, ja. Ja. Meneer Santokhi, laat me dit van zeggen. U bent ontzettend rap van tong. En als ik zo naar u luister, dan ben ik geneigd te denken dat u alles op een rijtje hebt. Ik probeer om u ergens op te betrappen, waardoor ik zou kunnen zeggen, nou ja, goed, dat is raaskallen. Maar dat is nog niets gebeurd. Dus u doet me zelfs denken aan Anil Ramdas, een intellectueel die er helaas niet meer is, als u praat. Maar misschien is dat juist het probleem. Want u heeft de hoogste autoriteit in het land, de president van dit land, hebt u behoorlijk geschoffeerd. En u zegt, u maakt gebruik van uw recht tot vrije meningsuiting. Maar houdt u er rekening mee dat als ik, hoe eerlijk ik ook zou zijn, mijn vader, die dorpshoofd is, of wat dan ook, op een bepaalde manier bekritiseer, hoe eerlijk en oprecht ik ook ben, dat ik sommige mensen tegen de zere been aan schop. En dat er consequenties aan verbonden zijn. Meneer Richano Santokhi, hebt u daar rekening mee gehouden? Ja, kijk, hoeveel mensen zijn toen niet opgesloten vanwege belediging van de president, belediging van het staatshoofd. En trouwens, het is ook voor het eerst dat we dat gezien hebben. Kijk, bij president Bouterse zagen we dat niet zoveel, bij president Venetiaan ook niet. Kijk, ik weet niet of u zich kunt herinneren. Toen de tijd werd president Venetiaan gepest, hè, omdat vanwege zijn onderlip, toch? Dat hij maar dat vindt biggie tip. Ja. Is dat wel? Oké. Ooit aan Masroto, man. Pas aan dat. Dus daarom zeg ik, mijn vader die kan niet tegen kritiek en hij sluit mensen gewoon op. En toen dacht ik van nee, het begint nu op een dictatuur te lijken. En toen dacht ik van kijk, ik ben in Amerika, ik ben veilig, ik ben zijn zoon. Hij gaat niet zo snel mee opsluiten. Maar dan dacht ik van weet je wat, ik ga dit doen voor het volk. En daarom heb ik toen in het interview van 2024 heb ik gewoon de waarheid gezegd. Ik heb hem niet geschoffeerd hoor. Nee, ik heb hem wel bekritiseerd. Ik heb ook gezegd van kijk, een president hoort het recht te respecteren. Hij is president van de uitvoerende macht. Rechters zijn neutraal, ze zijn independent. En als hij dan zijn telefoon pakt, ik heb het vlak voor me gezien, ik verzin het niet hoor.
als we in privé setting zijn, toch met de familie, en er is een issue. Iemand van de VHP is opgepakt, Amasroto. Hij pakt die telefoon, hij belt PG, zo iemand. Ik zie het, ik volg het gesprek nog, of soms is het gewoon een appje. En dan de volgende dag is die persoon in vrijheid gesteld. Ik heb zelfs gezien hoe die ten lastelegging, officiële documenten, dat de inhoud daarvan 180 graden helemaal verandert. Heb ik echt gezien. Dus dat vind ik niet netjes. Nee. Eigenlijk zou je voor veel mensen een held zijn, maar voor veel andere mensen een last. Meneer Richano Santokhi, de proceskosten, want de dingen moeten betaald worden. En u heeft net aangegeven dat alles wat u geblokkeerd is, het Openbaar Ministerie heeft uw telefoon waarmee u zaken doet in beslag genomen, uw laptop waarmee u zaken doet in beslag genomen, u heeft een bedrijf in Amerika, u kunt geen betalingen laten verrichten, u bent door het Openbaar Ministerie in ieder geval, u wordt door het Openbaar Ministerie op dit moment gedupeerd. U heeft niet een van de goedkoopste advocaten in Suriname, wel een van de, meneer Tanhai. Hoe komt u aan de middelen om uw proceskosten te betalen? Misschien is het een... Nee, het is geen probleem. Ik ben een heel transparant persoon. Ik wil ook dat iedereen me beter leert kennen. Dus vandaar dat ik ook... ik heb geen moeite om geen enkele vraag te beantwoorden. Kijk, ik had wat geld meegenomen uit het buitenland. Dus ik had die eerste betalingen heb ik al gedaan. Zelfs mijn vader had me ook nog geholpen toen hij nog in leven was. Meester kan hij ook vragen om verificatie. Dus, maar goed, die nieuwe betaling... Ik weet dat je vader ontzettend veel van je heeft gehouden. Ja, dus als het gaat om, dus natuurlijk eigenlijk hebben we onze verschillen, maar als het gaat om bijvoorbeeld zulke zaken, financiële zaken, dan springt hij af en toe wel in. Vooral in het begin niet, maar na zijn presidentschap wel, omdat hij voor mij veel meer geld op een gegeven moment had, toch? Oké. Dus die eerste betaling geloof ik was 60.000 SRD, dat is al geweest. Nieuwe betalingen, die zijn er nog niet geweest. Pas 15 mei gaat er weer een zitting zijn, maar ik ga het wel betalen. Meester kan hij weet hoe ik ben. Ik ben ook serieus, dus hij wordt sowieso betaald. En misschien kan het zelfs zijn dat ik die zaak win en dat de rechter oordeelt dat het Openbaar Ministerie alle kosten gaat betalen. Dat heb je soms ook in het besluit, dus laten we kijken hoe het gaat aflopen. Maar ik ga hem betalen, hoe je dat keert. Maar inderdaad, ik ben geblokkeerd van al mijn vaders bezittingen. Als zijn voertuigen, woningen, geld, rekeningen. Hoe dan? Ik ben daar door zijn vrouw, door Melissa. Die weigert mij toegang tot de woningen, de voertuigen ook. Hij had contant geld ook in de woningen. Dus ik heb geen toegang tot geen van deze dingen. Maar daarom ik ben nu bezig met de andere. Dus behalve dus mijn rechtszaak ben ik bezig met de andere zaak. Dat is dus dat ik mijn vaders testament heb opgevraagd. Ik heb eindelijk de overlijdensakte. Ik had het gepost op Facebook. Heel binnenkort heb ik zijn testament, want hij had een testament. Hij heeft echt een testament gemaakt wat met zijn bezittingen gaat gebeuren. Waarin, weet je, specifiek is aangegeven, zo'n perceel, zo'n woning gaat naar mijn zus of naar mij of naar wie dan ook. Want hij had ook heel veel neefjes in de familie. Van Flora en zo, en een paar in Den Haag met wie hij ook een goede relatie had. Dus waarschijnlijk heeft hij ook wat bezittingen op hun naam gezet. Maar goed, dat gaat allemaal duidelijk worden wanneer het testament naar buiten komt. Dus wanneer het testament naar buiten komt, gaat het publiceren. En dan gaat duidelijk worden dat Melissa dus niet de eigenaar is. En mijn vader is ook op huwelijksvoorwaarden getrouwd. En, dus zij kan nooit de eigenaar zijn van zijn woning. Hij heeft een groot woning dat van mij, ik denk, dat het enorm veel waard is. Misschien meer dan $1 miljoen. Waar hij zelf woonde, toch? Dat is dan op Ledidorp zelf. Waar ik wel eens ben, geweest. En Melissa, die doet alsof zij de koningin daar is. Maar goed, daarom zeg ik, Suriname is een rechtsstaat, dus ik ga het op de correcte manier doen, op de wettelijke manier. Zodra ik het testament heb, dan zal ik verdere stappen ondernemen. Maar het is wel vervelend zo. Wel vervelend. Het is ook respectloos, toch? Ja. Ik kan me voorstellen. Maar meneer Richano heeft aangegeven, ik kan u alles vragen. En ik ben ook bereid om in de beperkte tijd die ons gegeven is, voor deze uitzending, dit interview, u alles te vragen. Maar laat mij, voor de kijkers die Richano Santokhi nog niet kennen, nog nooit eerder gezien hebben, u vragen. Waar bent u geboren, meneer Richano? Ik ben geboren in het Rooms-Katholieke ziekenhuis, Paramaribo, of ook wel bekend als het Sint-Vincentius ziekenhuis.
Oké. In Was je... Paramaribo in Suriname op 18 november 1991. Schorpioen. Mijn horoscoop is Schorpioen, ja. Je bent een schorpioen, 18 Ja, november 1991. klopt. Als eerste kind van het Nee, gezinnetje Santokhi? Of... ik ben geboren min of meer 1 jaar nadat mijn zus geboren is. Mijn zus is geboren ook in november, maar in 1990. Ja. Oké, oké. Hoe is uw jeugd geweest? Waar bent u opgegroeid? Liefdevol in het gezin? Nee, mijn jeugd is geweest op Leedorp, waar mijn vader, waar zijn woning is. Dus daar heb ik gewoond tot mijn 15e geloof ik. En dan toen, na de scheiding van mijn ouders, ben ik met mijn moeder gegaan naar de stad. Heb ik een tijdje gewoond op Uitvlucht of Casabaolo, hoe je het noemen wil. Zeg maar in de omgeving van de Tweede Rijweg. Ja. Ja, Uitvlucht eigenlijk. Heeft die Goed, maar scheiding... Ja, heeft die ja, dus, scheiding... Ja, ja, dus op ieder geval, dus, tot die scheiding heb ik gewoon met mijn ouders gewoond, zoals het, weet je, zoals hoort, het hoort ja. en zo. Het Hoort, zo'n ja. super traditionele, zeg maar, gezin. Ik ben naar lagere school gegaan op Leedorp, op een Rooms-Katholieke school, 8 jaar daar gezeten, dus 2 jaar kleuter, Ja, hoge oké. verubel, lage verubel en 6 jaar GLO, 8 jaar in totaal. Een strenge Rooms-Katholieke school, Zo. 3 keer per dag bidden, 's morgens en voor de pauze en voor naar huis gaan. Op speciale dagen met onze stoel sjouwen, optillen, sjouwen, lopen naar de kerk, want de kerk had geen zitplaatsen, dus beperkte zitplaatsen, dus dan moesten we onze eigen stoel meenemen, anders zouden we staan. En dat was wel leuk. En dan ook, weet je, as op onze voorhoofd, weet je, een kruis. Ja? Soms ook dat ding, ik ben die naam even vergeten, wat je op je tong zet. Ja, Uh, ja. dus dat was mijn opvoeding. En ik was in 2003 geslaagd daar zo, voor mijn GLO, dat was ik de best geslaagde. En landelijk was ik nummer 2 van heel Suriname, dus dat was heel erg leuk. Zo. Maar mijn vader had zeg maar, de school had een hele celebration georganiseerd en zo. Er zijn nog foto's daarvan. Maar mijn vader was niet geweest, omdat hij had te druk met werk. Dus hij was niet echt iemand die meeleefde, weet je. Dus ik had meestal mijn schooldingen deed ik allemaal zelf. Maar ja, dus hij was meer te veel met zijn werk, weet je. Hij is echt een carrière persoon. Hij is geen family guy. Dus er was wel een family, maar hij zag het meer als vanzelfsprekend. Weet je, je hebt sommige mensen die het zo zien. Zijn carrière Oké. was alles. Ja, ja, Ja. ja. Dat ding heet hostie, hè? Waar je het over... Ja, exactly, ja. Oké, goed. En anyhow, dus na mijn lagere school naar Milo school gegaan, op Lelydorp, Johannes Vrolijk school. Ook, Milo heb ik op 2 scholen gedaan. Eerst 3 jaar op een hindoe school, Sanatan Dharma school. Die was ook een strenge school, moest ook bidden, weet je, zo op zijn, zo, om, tome, ma, weet je, dus op zijn hindoeïstisch, 3 jaar. En toen naar Johannes Vrolijk school. Toen, na het afronden van mijn Milo, heb ik ook toelating VWO gehaald. Toen ben ik naar de stad gegaan. Op Lyceum heb ik daar mijn VWO gedaan, maar uiteindelijk in Nederland afgerond. Ja. Een vlotte leerling, een slimme jongen, zoals Ja. ik eerder al gezegd heb. Dus we mogen aannemen dat de dingen die je zegt, tenzij je, en dat ga ik nu zo tegenover je zeggen, we praten, deze talkshow heet Taknangami, dus we praten over alles. Je zou niet zeggen, ja, die jongen Santokhi heeft de klap van de molenwiek gehad. Dus zijn woorden die hebben geen betekenis. Dus Klopt. je hebt geen klap van de molenwiek gehad. Dus je woorden die hebben betekenis. Meneer Richano Santokhi, je vriendenkring. Want je ouders, je vond het natuurlijk niet fijn, hè? Welk kind Ja, vindt het fijn als zijn ouders gaan scheiden? Op klopt. 15-jarige leeftijd was je ermee geconfronteerd. Je moest vanuit dat fantastisch mooi groot huis verhuizen naar de stad met je moeder en je zus. En ik vraag me af hoe de aandacht van je vader toen naar jullie was. Ja, ja, en dat is niet prettig en zo, maar het is wel de realiteit. En ik denk de gemiddelde Surinaamse gezin heeft zoiets wel ervaren. Het is niet ideaal, maar het is wel de realiteit. Het is niet iets dat toe te juichen is, maar ja, het is niet anders. Ook in de Hindoestaanse cultuur was het vroeger een taboe. Je ziet het ook in de films en zo, weet je. Huwelijk is heel erg serieus, heel erg zwaarwichtig in de Hindoestaanse cultuur. Ja. Je ziet ook bij Hindoestanen toch van wanneer iemand
wanneer een zoon gaat trouwen of een dochter gaat trouwen, iedereen wordt uitgenodigd. Het is een super groot feest, miljoenen worden geïnvesteerd. Mensen komen uit Nederland speciaal. Oké. Dus om dan te gaan scheiden is dan extra zwaar. Dus vroeger was het inderdaad een taboe. Dus dat, ik denk dus dat mijn moeder daar een tijdje ook mee zat en zo. En als het geen taboe was binnen de Hindoestaanse cultuur, was ze misschien eerder of eerder gescheiden, een paar jaren eerder. Maar ja, het is de realiteit. En ik wil zeggen van ja, iedereen die dit meemaakt, het is vreselijk, maar het leven gaat door en het is niet ideaal. Maar jouw geluk kan je toch wel op een andere manier vinden. Bijvoorbeeld, in mijn geval, ja, ik was toen meer met mijn moeder alleen, ik was eenzaam. Maar goed, ik had heel veel Je was vrienden. eenzaam? Ja, ik was eenzaam. Maar ik had vrienden op school, maar ik had ook dieren. Weet je, honden. In Suriname, iedereen heeft dieren, toch honden. Dus dieren zoals honden, die brengen heel veel gezelschap. En ook, weet je, ja, afleiding. Ik had ook vrienden. Maar uiteindelijk, op een hoge leeftijd, dan, weet je, leerde ik mijn partner kennen, mijn eerste partner. En dan toen ging alles ook veel makkelijker. Weet je, dan had ik ook veel meer rust in mijn leven. Dus het is niet prettig om zoiets mee te maken, maar het gebeurt te vaak, ook in de Nederlandse maatschappij, in alle culturen, ook in de Javaanse cultuur, ook in de Creoolse cultuur, ook in inheemse cultuur, in alle Surinaamse culturen. Ja, en nee, dat is waar. dat moet, ja, ik denk dat we dat vaker moeten bespreken en zo, weet je. Dank u wel. Beide van mijn ouders zijn ook opnieuw getrouwd, zowel mijn vader en mijn moeder, en beide zijn ook gelukkig. Dus zo zie je maar van dat het aan het eind van alles toch wel goed kan komen. Dus we moeten vaker over deze dingen praten, ja. Mooi, Tori. Ja, waarvan akte. We moeten vaker over deze dingen praten. Ik vind ook dat kinderen niet de dupe moeten worden van kissen tussen ouders. Ja. Maar net zoals je hebt aangegeven, van het concert des levens krijgt niemand een programma. Dus je weet nooit als je oud zult worden met degene met wie je trouwt. Waar het in dit geval om gaat, het gaat om de zoon van een president van een land. Het is niet zomaar een jongen. Het is een belangrijk gegeven, meneer Richano. En vandaar dat wij nieuwsgierig zijn naar uw doopzeelsel, noemen ze dat, hè? Van wieg tot heden. Goed, u bent tot uw 15e liefdevol in het gezin. Hebt u vertoefd daarna, gescheiden ouders. En die periode heb je niet als prettig ervaren. Ik denk weinig kinderen ervaren dat als prettig. Hoe was het contact tussen jou en je vader in die periode? Na de scheiding? Ja, na de scheiding. Oké, ja, voordat ik die vraag wil beantwoorden, ik wil even zeg maar, inhaken op het laatste wat we bespraken daarin. Ik had ergens een rapport gelezen, een onderzoeksrapport van een universiteit. Die heeft zo'n groot onderzoek gedaan met een grote steekproef. Hè? Dus die proefpersonen, groot aantal. En ze hebben gebleken van dus bij scheidingen dat er toch wel een grote kans is dat na jaren dat die oude partners, dat ze toch wel misschien aan het eind weer contact met elkaar hebben en weer met elkaar in relatie komen. Ja. Dat is echt zo'n onderzoek geweest. Dus ja, als het nu even niet uitwerkt, oké. En bijvoorbeeld er zijn zelfs kinderen in zo'n gezin en ze gaan uit elkaar, oké. Maar je weet niet hoe het is over 10 jaar, 15 jaar of 20 jaar. Helemaal aan het eind. Uit onderzoek is gebleken, dus helemaal aan het eind, na 10 jaar, 15 jaar, 20 jaar, 25 jaar of zo, na de scheiding, dat aan het eind er wel weer contact is tussen die twee partners, vooral als er kinderen zijn. En dat er zelfs dan nog sprake is van opnieuw stappen in een relatie. Er is zo'n onderzoek geweest. Oké, goed, dus dat wil ik even aanhalen. Oké, goed. Dus zij die in een scheiding zitten of zij die zoiets hebben meegemaakt, hou daar ook rekening mee. Oké, nog wat. Tot mijn 15e heb ik in een liefdevolle gezin gewoond. Dat is niet waar, wat u net zei. Ik heb altijd, mijn vader zijn persoonlijkheid is nooit veranderd. Dus nogmaals, die scheiding was ook een soort opluchting, als het verlossing voor ons. Want met hem wonen was echt moeilijk. Hij was echt streng. Als kind, oké, dat is het makkelijk om een kind te manipuleren. Maar als je dan wat ouder wordt, in de puberteit gaat, dan moet hij ook zijn houding veranderen. Dat heeft hij niet gedaan. Dus nee, onderdrukkend, intimiderend.
als als een gevangenisbewaarder die de gevangenis binnenloopt en die arrestanten dan even in toom kan houden, weer komt intimideren, provoceren, soms ook beledigen met zijn opmerkingen. Dus zo was het leven binnenshuis met hem. En dan op mijn 15e, toen mijn moeder uiteindelijk alle moed bij elkaar geraapt had om scheiding aan te gaan, toen was het inderdaad een opluchting, want dan begon een nieuw leven, was ik vrij en ja, want het is niet prettig om dagelijks geïntimideerd te worden. Dus hij was, ik denk, ook gefrustreerd. Vele agenten zijn ook gefrustreerd. U hebt het waarschijnlijk ook meegemaakt hoe gefrustreerde agenten. Daarom, ik heb nooit geen enkele politieman is mijn mattie. Ik wil ook niet bevriend zijn met ze. Maakt niet uit. Liever gewoon kort zijn, doorlopen. Ik maak ook geen oogcontact met ze. Als ze sta ik ze soms terug. Want ze houden van intimideren. Maar ik heb ook gezien dat het soms ook mis is gegaan. Hoor. Dus toen ik met een paar militairen was, toen mijn vader president was. En dan willen ze toch iets proberen. Maar ja, je gaat niet, als je een agent bent, maakt niet wie je bent. Al ben je een korpschef. Je gaat niet een militair intimideren, toch? Het kan misgaan. Dus ja, ik weet hoe gefrustreerd politieagenten kunnen zijn. Mijn vader was ook zo eentje. En dan kom je die frustratie op een verkeerde manier uit. Niet iedereen gaat het accepteren. Ja. Ja. Richano, ik heb plotseling de kriebel in mijn keel. Mijn verontschuldiging, kijkers. Ja. Meneer Richano. Ja, en om je vraag te beantwoorden, dus dan, na de scheiding was het dus hetzelfde. Dus voor de scheiding woonden we in één huis, weinig contact. Hij was met zijn carrière bezig, ik was met mijn school bezig, hij leefde niet mee. En dan na de scheiding was ik fysiek dus niet in dat huis, dus er was fysieke contact minder, maar de rest was gewoon hetzelfde gebleven. Dus niet dat hij, nee. Dus hij was gewoon altijd een carrièreman, geen familiepersoon. Voor mij was het een opluchting, want dan had ik veel meer vrijheid. Ik had een scooter toen, kort daarna ben ik naar Nederland gegaan, dus ja, zo ongeveer was het. Zo, ja. Dus die echte vader-zoon band, die was er niet. Ja, go ahead, yeah. Ja, dus oké, geen geweldige band. We gaan afstappen van die periode. Iemand vraagt, in ieder geval een van de kijkers van dit programma vraagt van... voelt u zich veilig eigenlijk in Suriname, meneer Richano? Nee, ik voel me niet veilig. Nadat ik ben geïntimideerd door de politie, ik ben hardhandig aangepakt door de politie. Ik heb nog die littekens van die handboeien achter mijn rug. Met zo de hand. Waarom werd u hardhandig door de politie aangepakt? Dat is hun stijl eenmaal, maakt niet uit. Al heb je word je verdacht van de kleinste feit, maakt niet uit, smaadlaster, dan nog krijg je het gewoon aanpak en zo, weet je. Dus de Surinaamse politie heeft geen fatsoen, maar ja, je ziet ook, niet elke burger accepteert het, want het geweld aan de politie neemt ook toe. Ze hebben recent eentje doodgeschoten, toch? Maar goed, ik juich zulke dingen niet toe, maar niet elke burger accepteert het, oké? Als je op mijn Facebook-pagina op dit moment gaat, op mijn Facebook-wall, Richano Santokhi Facebook, je gaat zien die beelden van hoe hardhandig de politie optreedt, of altijd hoe bruut de politie is, hoe beestachtig de politie onschuldige burgers mishandelt. Niet elke Surinamer gaat het accepteren. Sommigen kunnen terugreageren. Ik voel me niet veilig en heb ik het niet over criminele organisaties, kartel, gangs. Nee, mijn vrees komt van de autoriteiten. Ik heb angst dat de autoriteiten mij weer zullen provoceren, intimideren, misschien mishandelen, misschien zelfs vermoorden. Net als hoe de politie 2 Creolen heeft doodgeschoten op Sijin, daar zo Royal Hill, bij die goudmijn. Net als hoe die politie 2 inheemse heeft doodgeschoten op Pikin Saron op 2 mei 2023. Net als hoe die politie Dion Griffith in de politiebureau van Nikeri letterlijk dood heeft geslagen. Geslagen totdat zijn geest uit het lichaam vertrok. Dat is wat de politie met burgers doet. Dus ik ben wel bang, ja. Mag ik even lezen, Richano? Uit Amerika krijg je steun. Richano Santokhi, God bless you. Want je weet wat je hebt meegemaakt. Big up, Richano. Support you. United States of America, New York. En daar is er iemand anders die zegt, daarom heb ik je die vraag gesteld. Als je je veilig voelt, meneer Richano, ik kijk nu tegen de zijkant van uw gezicht aan. En nu zie ik u wel frontaal. Meneer Richano, iemand heeft gezegd, daarom heb ik die vraag gesteld, voelt u zich veilig? U had gezegd dat u dus de heer Amdien, of Adien, beschermen zou vragen, omdat u zich niet veilig voelde. Is dat gebeurd?
hebt u die bescherming gevraagd? Die beveiliging, die bescherming, hebt u die gekregen? Bij wie? Ramtin? Of Adien? Dat was een vraag van een kijker. Misschien dat de studio die vraag weer in beeld kan brengen, zodat ik goede dingen zeg. In ieder geval, we gaan kijken als die vraag weer gesteld kan worden. Ondertussen, Richano, Ja. je bent in Amerika geweest, je bent werkzaam geweest daar als diplomaat, hè? Ja. Op een bepaald moment ben je teruggehaald naar Suriname. Ja. Hoe was jouw periode daar? Want je hebt het niet nagelaten om kritiek te blijven geven op je vader als persoon, maar ook als president van het land Suriname. Hoe Ja, was je kijk, periode? dat was een goede periode. Kijk, in het begin ben ik gegaan, ik was heel erg blij en zo, om daar te dienen, om het Surinaamse volk te dienen, om de Surinaamse regering te dienen, als diplomaat, als consular agent. Officieel, mijn titel was consular agent, the Consulate of the Republic of Suriname in Miami. Ik was dus niet bij de ambassade is in Washington, ik was bij het consulaat in Miami. We deden meer paspoorten aanvragen, Surinamers in Amerika, of Surinamers in Florida meer. Want sommigen die in het noorden zijn van Amerika, die gaan eerder naar Washington. Ze sturen het meestal per post of ze komen fysiek langs en dan gewoon meer paspoorten. Paspoorten en ik denk in enkele gevallen geboorteakte, scheidingsakte, rijbewijs. Maar dat was het. En één keer, letterlijk in die hele periode dat ik daar was, is maar één keer een Amerikaan gekomen die zocht naar een visum. Er is ook een visum, maar er is ook een sticker, een Surinaamse visum, die in een paspoort geplakt kan worden. En dus ja, en die persoon die het kwam zoeken, ik weet niet waarom, maar dus ja, jammer dat er geen bezoekers kwamen. Weet je, ik bedoel van, omgekeerd, je ziet de Amerikaanse ambassade lange rijen elke dag hier zo, de Nederlandse ambassade ook, maar ja, jammer dat de buitenlanders geen interesse hadden om naar Suriname te komen. Maar het was een leuke periode gewerkt, maar ja, toen volgde ik het nieuws in Suriname. Ik heb diepe contacten met alle lagen van de Surinaamse bevolking, overal. En nadat ik die armoede zag, heb ik gezegd van nee, ik ga dit niet meer steunen. Toen ben ik van een regeringsloyalist veranderd in een regeringsdissident. Ik heb toen via Radio Awas mijn mening gegeven over hoe ik vind dat president Santokhi functioneert toen der tijd. En het grootste, het ergste was dat hij dus de trias politica schendt. Daarmee brengen dus een democratie in gevaar. Want rechters horen neutraal te zijn. Oké. Het is een eeuwenoude principe, dus het is jammer, het is jammer en zorgelijk dat hij het schendt en dat hij dan in alle vrijheid zijn tegenstanders en wie hij maar wil gewoon kan opsluiten en van allerlei feiten kan beschuldigen en dat ze zelfs daarvoor gevonnist worden. In het geval van Jailmoor Hoefdraad heb je het gezien. Zijn zaak is in 2 maanden afgehandeld. Hij was niet eens in de rechtbank en hij heeft 16 jaar gehad. Het is 100% een politiek proces. Dus ja, en in het geval van Ashunadin ook, in het geval van Robert van Trek ook, IMTS Dahoe, bedankt voor je comment. Dus ja, aan het einde ging het niet goed en toen heb ik mijn mening gegeven en toen heb ik daarvoor ontslag gehad. Maar ik ben gebleven in Amerika. Ik was bang voor mijn veiligheid om terug te komen. Ik wist dat er aangifte was gedaan. Maar goed, ik had niet gehad dat ze zo serieus ermee zouden omgaan. Dus ben ik daar gebleven voor de veiligheid. Totdat één keer in Amerika, in Palm Beach County, tijdens een verkeerscontrole werd ik aangehouden. En ICE die zag dus dat mijn diplomatenvisum dus zeg maar niet meer geldig was. En ICE heeft me toen in custody gezet, ICE detention, vreemdelingenbewaring. 5 weken in totaal. En 2 weken in Alligator Alcatraz, dat is maximum security prison. Was een leerrijke ervaring met Mexicanen, Guatemala. Het was echt was toch wel interessant om dat te ervaren. Duizenden immigranten, allemaal jonger dan mij, die naar Amerika zijn gekomen voor hun geluk. Gelukzoekers, economische vluchtelingen. Sommigen hebben het gemaakt. Sommigen hadden 10 restaurants, sommigen hadden auto's, sommigen hebben een vrouw leren kennen, in huwelijk gestapt, kinderen gemaakt. Kinderen zijn op Amerikaans grondgebied geboren, hebben Amerikaanse nationaliteit gekregen. Maar uiteindelijk werd het toch eruit gezet. Ik heb met mensen gezeten die 34 jaar in Amerika gewoond hebben, maar ze hebben nooit hun green card gehad vanwege politiek of whatever. En toen ben ik eruit, I was deported, but
Niet naar Suriname, naar Curaçao. Ik had het gevraagd, want ik zei Suriname is gevaarlijk voor mij. De rechter heeft gezegd, oké, prima. En toen van Curaçao heb ik daar even wat werk gedaan. En dan, toen moest ik wel naar Suriname komen. Ik moest wat handtekening plaatsen bij een bank. Ik moest wat business doen met een vriend van me. En een cadeau brengen voor iemand. Dus toen ik aankwam op Sandrij, hebben ze me gelijk in het vliegtuig eruit gehaald. Toen ik op Sandrij aankwam, dan was er een militair die de trap opkwam van het vliegtuig. En die piloot wees naar mij. En die militair heeft me toen... hij kwam heel vriendelijk. Hij zei, hey Richano, fuck, hij kwam even. Dus ik ga niet eens door wat over ging. En dan toen later, na een lange verhoor van waar kom je, hoe lang was je en met welk paspoort heb je gereisd, wie heeft je ticket betaald, waar bleef je toen, waar ga je nu blijven. En toen hebben ze me overgedragen aan afdeling kapitale delicten. Ik mocht mijn familie niet bellen, ik mocht mijn advocaat niet bellen. Ik wilde ook een medische behandeling krijgen, omdat ik had droge keel. En zo door uitdroging van die lange vlucht, maar dat allemaal mocht niet. Dus ik ben geschonden in heel wat rechten, in mijn mensenrechten, in mijn medische rechten. Een verdachte die heeft ook rechten, deze zijn duidelijk vastgesteld bij wetboek van strafvordering. Maar het mocht maar niet van de politie, dus ik vroeg me op een gegeven moment af van wat heb ik precies gedaan. Ben ik een terrorist? Heb ik iemand vermoord? Heb ik een bom ergens geplaatst? Maar nee, het ging slechts om een interview. Dus zo ga je niet met verdachten om, zo ga je niet met mensen om die gebruik maken van hun recht op vrije meningsuiting. Waar is de minister van Justitie en Politie? Ik heb hem ook benaderd. Richano, ik heb hem een appje gestuurd, meerdere malen. Hij reageert niet. Hij is een clown. Hij is een minister niet waard. Hij is de hoogste als het gaat om justitie en politie, zeg maar vanuit politiek perspectief. Hij heeft de bevoegdheid om op te treden, maar dat doet hij maar niet. Dagelijks zien we hoe politie burgers aan het mishandelen is, aan het doodschieten is, aan het provoceren is. En hij treedt maar niet op. Mijn vader was ook minister van Justitie en Politie. Mijn vader, tijdens zijn ministersperiode, dan was zijn stem wel te horen, ja. Dus ik vind het echt zielig dat justitie zo omgaat met burgers. Dus dat is het grootste probleem in het land. Racisme is niet het probleem. Ja, aanrijdingen zijn ook niet echt zo het probleem, want die aanrijdingen zijn ook afgenomen. Het is gewoon justitie die burgers aan het intimideren is. Elke Surinamer, wanneer je een politievoertuig ziet in het verkeer, wanneer je ze met een grijze uniform ziet, dan gaat je hart ook zo tekeer, weet je. Je wordt bang, want je weet, het kan uit de hand lopen. Terwijl in andere landen, als je de politie ziet, voel je je juist veilig. Dus als dit op een dag veranderd kan worden, dan ga je ook zien dat er meer geluk is, meer succes is, meer vrede is, meer blijdschap is, meer liefde is in het land. Echt waar, de Surinaamse politie is niet de beste kameraad. They are not there to serve and protect, to protect and serve. No, they're actually there to oppress us, om de burger te pesten, te duperen, uit te lokken. Dat is de Surinaamse politie. Ja. Richano, niet zo lang geleden hebben je vader, de ex-president van Suriname, de heer Richano Santokhi, de graven moeten dragen. Hij is overleden. Vrij plotseling. Het was een grote shock in het land, nog steeds. Waar was je toen je dat nieuws kreeg? Nou, ik was hier zo thuis in mijn woning waar ik nu ben en ik werd gebeld en zo door iemand die daar ook was bij het academisch ziekenhuis. En die zei me van ja, Richano, gecondoleerd, je vader is overleden. Toen zei ik van oké, vreselijk. Toen ben ik gelijk gegaan naar het academisch ziekenhuis. En toen ik daar was, was iedereen al daar. Toen ik daar was, waren al honderden mensen daar. En toen wist ik al dat het, ja, dat is goed. Maar goed, ik was al dat hij overleden was. Maar goed, natuurlijk, je wilt het zelf zien, hè. En toen heb ik het lijk gezien. En, ja, oké. Voor mij was het makkelijker om het te accepteren, omdat ik geen emotionele band met mijn vader had. Zoals je weet, als je een emotionele band met iemand hebt, dan heeft zo iemand een plek in je hart. En vooral als zo iemand een grote plek in je hart heeft, dan ga je het wel voelen, ja. Dus dat was bij mij niet zozeer het geval, omdat vanwege zijn persoonlijkheid had ik niet echt een emotionele band met hem. Maar het blijft mijn vader, hoe je eruit keer. Maar goed, ik zei het ook, het leven gaat verder. Wij moeten als Surinamers doorgaan met ons leven en kijken hoe wij nu onze problemen kunnen oplossen. Hij heeft heel wat achtergelaten, heel wat interviews, duizenden interviews. Zijn ideologie leeft voor zeg maar, de fans van hem, de supporters van hem, toch? Dus dat was mijn boodschap aan alle fans en supporters van hem. Zijn ideologie leeft voort, hij is overleden. Maar zijn politiek is er nog, waar hij in geloofde, wat zijn mening was, zijn visies, dat leeft nog voort. En
laten we kijken hoe wij daaraan invulling kunnen geven. Hoe wij met zijn ideologie invulling kunnen geven aan de problemen waar Suriname mee te kampen heeft. En daarom zegt het leven gaat voor. We kunnen niet te lang treuren. Anders houdt het ons ook heel wat achter. Dus dat was gewoon mijn boodschap toen ik zei het leven gaat door. Ja, dus dat. En laten we zien. U zei van ten graven gebracht. Hij is niet begraven hoor. Hij is gecremeerd. Hij is gecremeerd, ja. En ik was op de crematie aanwezig, alleen was ik niet op de voorgrond. Hij is op een hindoeïstische manier gecremeerd. Mijn vader was diep in het hindoeïsme, maar volgens het hindoeïsme moet de zoon het vuur aansteken. En moet de zoon ook die laatste rituelen doen. Maar ik ben een christen en er zit ik weet niet. Oké, goed, laat me het even uitleggen voor de Surinamers die het niet weten, maar het is heel serieus, zeg maar. Het houdt in dat je dus 1000 jaar oude mantras en spreuken gaat opzeggen. We noemen dat een mantra. Religieuze spreuken gaat opzeggen. En daarmee dat je dan de hemelse krachten vraagt om de geest vredig te begeleiden naar de hemel. Maar het is dan een proces dat doorgaat. Want dan, na 6 maanden moet je het weer doen, na een jaar moet je het weer doen. Soms moet je dan ook fruit brengen, een soort van, weet je, voor de geest en zo. Je hebt ook die andere, die Kalima Hindoes, die nog dieper zijn, nog strenger zijn. Zij offeren een schaap in zo'n geval. Dus ik had zoiets van, ik ga gewoon aanwezig zijn, maar die rituelen ga ik niet doen. Het is niet mijn religie, met alle respect. Ik respecteer alle religieën, maar ik dacht van iemand die daar sinds kleins af in gelooft, die zou het dan beter kunnen doen. En er waren genoeg mensen, weet je, dus ze hebben het wel gedaan, ja. Oké, dus je hebt je recht om dat te mogen doen, heb je vanwege jouw geloof, het christendom, heb je uit handen gegeven, je hebt het aan een ander uitbesteed. Wie heeft het gedaan? Wie heeft jouw plaats ingenomen? Mijn zus. Oh, mooi. Maar mag het ook volgens de traditie, mag een dochter het doen of is het aan een zoon? Sommigen vinden van niet, sommigen vinden van wel, maar we hebben het gewoon gedaan. Er zijn verschillende stromingen, verschillende meningen. Die klassieken vinden van het moet altijd een man zijn, een mannelijk figuur, maar een vrouw mag het niet doen, vinden ze. Maar anderen, die moderne of zo, die denken daar anders over. Oké. In ieder geval, je zus heeft het gedaan. Ja, goed. En het is goed gegaan, zoals je dat zelf zegt. Ja. In de gemeenschap, en er zijn zelfs vragen over gesteld, Richano. En nu ga ik jou die vraag stellen. Men zegt, het is zo plotseling gebeurd. Je vader was een fitte man. Hij sport, hij heeft nooit tekenen van ziekte getoond. Hè? En toch, men vraagt zich tot op heden af, hoe is deze man aan zijn einde gekomen? Hoe is hij overleden? Ja, ik had al eerder gezegd dat het duidelijk was. Hij heeft een hartaanval gehad. Hij heeft een hartaanval gehad. Hij is een natuurlijke dood gestorven. Ja, op Ladydorp. Hij is niet gestorven in het academisch ziekenhuis. Hij is gestorven in zijn woning op Ladydorp. Oké. Nou, dus Richano Santokhi, zoon van voormalig president Wijlen Santokhi van Suriname. Santokhi is niet, zegt Richano, in het academisch ziekenhuis overleden, maar thuis. Ja, ik heb zijn overlijdensakte gepost. Op zijn overlijdensakte voor mij staat het adres van het academisch ziekenhuis dat hij daar is overleden. Maar ze bedoelen dat ze dat daar officieel, volgens de medici... Precies, maar toen hij aangetroffen werd in zijn woning door Melissa, was hij al bewusteloos. Dus u begrijpt het. Ja. Oké. Je hebt net al aangegeven hoe groot de meningsverschillen ook waren. Je bent een man die van je hart geen moordkuil maakt. Je draagt je hart op je tong eigenlijk. Maar toch, het is je vader. Ja. Je had geen emotionele band met je vader. Maar ik kan me voorstellen
dat het je niet in je koude kleren gaat. Het laat je niet koud, hè? Ja, nee, natuurlijk. Nee, maar kijk, zoals ik zei, dus emotionele reactie had ik niet. Maar nogmaals, kijk, ik was ook boos van alles. Ik had ook erop vooruit gelopen, jaren van tevoren. Ik dacht van ja, als mijn vader overlijdt, hoe gaat het met mij aflopen? En toen zei ik al van ja, ten eerste een onderdak moet ik hebben, dat had ik al. Ik heb ook een gezin, dus mijn concentratie is meer daarop. Dus ja, emotioneel, voor zij die een emotionele band met hem hebben, gaat het natuurlijk heel zwaar zijn, emotioneel zeker weten. En daar leef ik ook mee. Ik zag ook die tranen daar, hoe anderen gehuild hebben. Uh, ik heb zelfs gezien dat sommigen die helemaal geen familie waren, hoeveel ze gehuild hebben. Dus ik snap het wanneer iemand die veel voor je betekent heeft, dat zo iemand plotseling komt te overlijden. Iemand die een voorbeeld voor je is geweest, dat zo iemand komt te overlijden. Ik snap het. Maar in mijn geval, ik had die emotionele band niet met hem. Wat andere zaken betreft, zoals materieel en sociale, materiële steun, sociale steun, materiële afhankelijkheid, sociale afhankelijkheid, wat dat betreft. Ik had al een soort van materiële, financiële onafhankelijkheid, independentie. Dat ik weet je, niet meer afhankelijk ben van mijn vader. Ook wat betreft sociaal, dat ik ook mijn eigen groep heb, mijn eigen leven heb, mijn eigen vrienden heb. Dus dat verlies was er niet. Dus vandaar dat het voor mij makkelijker was. Nogmaals, als ik een emotionele band met hem had, had ik ook zo emotioneel gereageerd. Maar vanaf kinds af had ik dat nooit met hem. Waardoor ik vaak zonder hem door het leven ging, zonder hem de moeilijkheden van het leven heb moeten doorstaan. Dus vandaar dat ik zo gereageerd heb. Maar natuurlijk, het is wel vreselijk, maar ja, ik was aanwezig bij de crematie. Ik zal proberen, ja, hoe noem je het, zeg maar, zijn naam hoog te houden. Ik ben in de VHP zijn er grote meningsverschillen, maar er zijn andere manieren. Ik wil zelf ook de politiek ingaan. Ik ben zoon van een president en laten we kijken zo van hoe het volk daarmee omgaat, of het volk mij accepteert. De huidige president van de Dominicaanse Republiek, weet je, hij is ook zoon van een president. Die Justin Trudeau van Canada is ook zoon van een president. Dus ik wil het wel proberen. In de politiek gaan, dus het hoeft niet per se presidentschap te zijn, maar hangt er meer vanaf van, accepteert het volk mij wel? VHP accepteert mij niet. Maar nogmaals, het Surinaamse volk is groter dan VHP. Dus als het volk zegt van ja, ze zijn bereid op mij te stemmen, want ik ga wel meedoen met die verkiezingen, de volgende verkiezingen. Ik wilde eigenlijk sinds vorige verkiezing meedoen, maar ik werd gediscrimineerd door mevrouw Poenwasi, Lilawati Poenwasi. Ze is die vrouw van Subhas Poenwasi. Zij was hoofd van verkiezingscommissie, door mijn vader benoemd, en zij had me dus, weet je, niet toegelaten. Ze vond het, ze heeft iets verzonnen en zo, dat me, I didn't have the requirements en whatever, ik had niet de juiste documenten, maar dat was onredelijk, onbehoorlijk. Ze had me gewoon moeten laten meedoen. Ik wil tenminste één verkiezing wil ik meedoen om te weten van wie staat achter me, hoeveel stemmen zal ik krijgen. En dan op die manier weet ik van oké, een bepaald deel gelooft wel in mij en ik zal dan hun stem moeten verwoorden. Ik zal dan hun problemen, hun zorgen, hun tranen, hun pijn zal ik moeten verwoorden. En ik ben heel goed in het verwoorden van onrecht of van problemen daar Surinamers mee zitten. Dus ik wil het wel proberen en ik ben ook heel goed als het gaat om het ter verantwoording roepen van autoriteiten. Ik neem geen blad voor de mond, ik roep ze met naam en toenaam, voornaam, achternaam. Ik noem ook het instituut waar ze aan verbonden zijn. En ik roep ze ter verantwoording. Zo in het geval van Openbaar Ministerie, in het geval van toen de tijd CBB had je ook iets. Dus ja, ik wil het wel doen, want het gaat niet goed in Suriname, echt waar. Ik heb in andere landen gewoond, ik heb gezien hoe gelukkig mensen daar zijn. Ik heb gezien hoe autoriteiten daar omgaan met burgers. Dus wat gaan wij doen? Hoe kan het zijn dat president Trump een meeting had, een security meeting had met alle landen van Latijns-Amerika en Caribisch gebied? Het enige land dat niet aanwezig was, dat niet uitgenodigd was, was Suriname. Ik weet niet of u het gevolgd hebt. Dat was het ongeveer 1,5 maand terug. Guyana was aanwezig, Suriname was niet aanwezig. Dus dat zegt toch van dat die Amerikanen zelf zien van, hey, uno man, rokanga de man, dat liep de man, elkaar de man, dat is maar moeilijk. Nee toch?
Dus Ja, er is potentie, maar dan moet er heel wat veranderen. En ik ben bereid op de voorgrond te gaan, weet je, om te ja. zorgen voor die verandering. Ja. Is een primeur voor Culturu TV internationaal dat Richano Santokhi hier bekend maakt dat hij de politiek ingaat. En dat hij in ieder geval 1 keer wil meedingen naar een politieke functie in Suriname, omdat hij vindt dat hij mensen kan vertegenwoordigen, hun leed kan verwoorden, helpen ledigen. Richano, mensen vragen allerlei opmerkingen. Hè. Sommige leg ik naast me neer, maar andere vind ik belangrijk. Mensen zeggen: laat mij u vragen als Melissa daadwerkelijk hotels heeft in Guyana. Let wel, hotels, als je dat weet. En als dat zo is, stellen ze voor dat die hotels verkocht worden en dat de opbrengsten van die hotels Suriname ten goede komen. Ben jij op de hoogte van onroerend goed eigendommen van Melissa Santokhi, de vrouw die met je vader getrouwd is geweest? Deze roddel hoor ik al jaren, maar mij is er niks bekend. Ik ben daar niet op de hoogte van. Ik denk dat het gewoon een roddel is. Wat ik wel weet is dat ze in Guyana geboren is en dat ze op een jonge leeftijd naar Suriname gekomen is. Haar ouderlijke woning is op Binnie's Park in een zijstraat van de Washingtonstraat. Of nee, in een zijstraat van een zijstraat van Washingtonstraat. Daar ergens, Binnie's Park. Ja, Gewoon, ik ga u gewoon in alle neutraliteit vertellen. Niet om te beledigen. Ja, niet om te beledigen of om zeg maar een ander neer te halen of om een ander te kleineren. Maar ik heb haar ouderlijke woning gezien op Binnie's Park. Zeg maar, we kunnen dat klassificeren als een middenklasse of laag tot middenklasse woning. Dus dat is haar achtergrond. Haar moeder is vroeg overleden. Dus toen is ze dan, hoe noem je dat, geadopteerd. Maar niet officieel, niet op papier, maar u begrijpt wat ik bedoel. De zus van haar moeder en de man van die zus, die hebben dus de zorg van haar overgenomen toen. En dat is dus Kees Jurawan, zeg maar, dus de pleegvader, maar eigenlijk dus de oom. En die is de meneer die dus de hoofd was van de Surinaamse hout, die houtafdeling. Hoe noem je dat? Ik weet niet of het SBB is, maar er is een autoriteit dat gaat over houtblokken en hout. Hij was de hoofd daarvan door mijn vader benoemd. Oké, goed. Dus dat is wat ik van Melissa weet. En dan, dus financieel vanuit huis uit had ze niks jammer. Maar toen heeft ze mijn vader leren kennen, ze was secretaresse. Toen mijn vader minister van Justitie en Politie was, dat was in 2005 tot en met 2010. Ze studeerde op de Anton de Kom Universiteit en toen is ze dan, ik weet niet, als stagiair of aspirant of rechtstreeks secretaresse. Toen hebben ze elkaar leren kennen en toen is de relatie begonnen. En toen is ze dus uiteindelijk mijn vaders vrouw geworden. Op papier pas in 2020, want cultureel waren ze getrouwd volgens de Hindoestische cultuur of Hindoestische religie. Maar op papier was dat pas nadat mijn vader president was. En dat was puur omdat ze first lady wilde worden. Ze is een hele moeilijk mens, is heel erg bezitterig, heel erg hebberig, heel erg gierig, dus ze eist heel wat. Ze komt dus niet uit een presidentiële familie, ze komt dus niet uit een fatsoenlijke familie. En dus als je dan plots in een wereld belandt van presidentschap, dan weet je daar ook niet mee om te gaan. Vandaar dat het ook zo vaak misging, protocolaire blunders, u zag het ook. Dus heel erg zielig, maar ja. Nee, maar nogmaals om je vraag te beantwoorden. Ik denk dat ze hotels heeft. Ik denk dat is gewoon een roddel. Er wordt heel veel geroddeld. Er wordt ook geroddeld dat ze de zus is van de vrouw van Irfan Ali. Dat is allemaal fake news. Ook dat ze de ex-vrouw is van Roger Khan. Allemaal fake news. Dus er is heel wat fake news. Maar in die periode dat mijn vader president was, heeft ze zichzelf wel enorm verrijkt. Ze verdiende grote bedragen bij staatsolie, ook bij het kabinet, ook via privé-ondernemers en donateurs. En ook toen toch via het broodproject, had u dat gezien? Brood voor de schoolkinderen. Schoolbrood, ja. Dus geloof me, meneer Pengel, ze heeft veel dollars. Echt waar.
Veel. Maar Ja. ja, daar vind ik van ja, nu is Chan overleden. Geef mij tenminste dat waar ik recht op heb. Maar via de notaris wordt het wel opgelost. Maar het was niet netjes dat ze mij gelijk kon blokkeren van toegang tot de woning en dergelijke. Dus, maar ja, deze mensen hebben geen fatsoen. Ik bedoel van, maar goed, ik ben geen barbaar. Ik ben niet een emotioneel persoon. Ik ben geen agressief persoon. Dus, want soms gebeuren deze dingen ook. Je zit bij 1 voor 12. Maar goed, ik zal het gewoon op de wettelijke manier, de correcte manier oplossen. Het wordt sowieso opgelost. Mijn vader is niet dom. Hij had, voordat hij president was, heeft hij ons allemaal gezegd. Dus mij, met de andere leden van mijn gezin, weet je, mijn vrouw en zo, allemaal heeft hij toen gezegd van, er is een testament, dus na de dood gaat niemand vechten met elkaar over zijn bezittingen. Het gaat niet zozeer om zijn bezittingen, maar het gaat erom van, als hij het zo gewild heeft, dan moet het zo uitgevoerd worden. En niet zoals Melissa het wil, moet het uitgevoerd worden. Daarom heeft hij een testament gemaakt. Dus binnenkort wordt het allemaal opgelost. Ik ben transparant, dus volg mijn Facebook. Ik ga het wel publiceren. Het is een complete testament. Binnenkort heb ik het. Ik denk binnen een week. Ja. Schaadt je eigen zaak niet daarmee, Richano? Je moet straks, meneer Santokhi moet je straks gaan, meneer Kanhai moet je straks gaan verdedigen. Is het verstandig om al dit soort dingen te publiceren op je Facebook? Ja, zeker wel. Kijk, het betreft ook niet een reguliere burger. Het betreft een staatshoofd. En mijn vader die gelooft ook in transparantie. En ik denk elke staatshoofd die hoort transparant te zijn. Het betreft, wat ik gisteren heb gepubliceerd of eergisteren, dat betreft een overlijdensakte van een Surinaamse staatshoofd. Hoor. Dus dat hoort gepubliceerd te worden. Een testament ook, ja. Zodat iedereen ook weet, toch? En hij is een staatshoofd. Dus ik denk al zijn... Ja. Het grootste deel van zijn zaken zijn transparant en in landsbelang zal dat vroeg of laat wel gepubliceerd worden. Toch? Zijn fans, zijn supporters, het volk die wil weten, toch? Die wil weten van wat is de nalatenschap van president Santokhi dan? Ja, toch? Sowieso. Tot slot, hè, we naderen zo aan het eind van dit interview, Richano. Voordat ik je vraag, als er iets is waar je op terug zou willen komen gedurende dit interview, vraag ik je. Je wil de politiek in. Wat zou je anders doen? Beter doen? Ja, oké, wat ik ga zeggen, dat ding hindert me. Dat ik mijn telefoon in beslag van ik heb het nodig, ik heb mijn paspoort nodig, ik heb mijn laptop nodig. Deze officier van justitie, Shanta Mahadeo, de pers mij, ze gaat haar bevoegdheden te buiten. Zo wie dat een verdachte rechten heeft. Ik heb recht op mijn bezittingen. Ik ben geen crimineel. Ik heb slechts gebruik gemaakt van mijn recht op een vrije meningsuiting. Ik vind deze mevrouw een gevaar voor de democratie. En ik wil ook dat heel Suriname dit weet. Kijk, deze mevrouw, zeg maar wat ze aan het doen is op dit moment. Zij is aan het inmengen in een politiek gesprek. En dat moet ze doen. Zij is ook een politiek gesprek. Kijk, op dit moment hebben we ook een politiek gesprek, toch? Oké. U vraagt me of ik in de politiek ga. Ik zeg ja. Oké. Het is een politiek gesprek. Wie is deze mevrouw dat zij een politiek gesprek komt inkorten, inperken, afsnoeien, begrenzen? Dat kan niet. Limiteren. Wij willen over politiek praten in alle vrijheid. Ik vind er een gevaar voor democratie. En ik hoop dat het Hof, dus de rechter is neutraal, voor neutraal te zijn. Ik hoop dat de rechter ook haar ook een berisping geeft. En dat er misschien zelfs meer volgt. Dat ze misschien ook uit haar ambt gezet wordt. Echt waar. Ze is niet daar benoemd voor haar deskundigheid. Ik weet niet of je op mijn Facebook bent geweest, maar dan gaat u die foto's zien. Zij is benoemd puur vanwege de relatie met mijn vader. Ik weet niet wat voor relatie. Ik weet een politieke relatie, misschien meer dan een politieke relatie. Maar puur vanwege die relatie is ze dus daar benoemd. Als advocaat-generaal bij het Hof van Justitie. Zij is de hoogste persoon bij het Surinaamse vervolgingsapparaat, het Surinaamse Openbaar Ministerie, oftewel parket. Zij is de hoogste persoon bij het parket na mevrouw Parachsing. En ze is totaal niet deskundig. Mijn vader heeft haar niet benoemd voor deze dingen, om de democratie te bedreigen. Echt waar, het is heel erg vervelend. Het is heel erg zorgelijk dat wij in onze politieke gesprekken moeten letten op wat we willen niet zeggen. Dat wanneer wij een lid van het Openbaar Ministerie bekritiseren op zijn beleid, op zijn functioneren,
Als het gaat om het vervalsen van tellastenlegging, als het gaat om het vervalsen van politierapporten, als het gaat om het beschermen van politieambtenaren die iemand hebben doodgeschoten, als het gaat om het nemen van een interview en dat neerzetten als opruiing. Opruiing, weet je wat opruiing is? Ik heb 5 artikelen tegen mij gehad. Smaad, laster, als de eerste 2. Voor die bestaat er geen inverzekeringstelling. Toen hebben ze belediging ambtenaar erbij gezet en belediging van het openbaar gezag. Toen heb ik duidelijk aangegeven, ik heb nooit de intentie gehad, nooit het oogmerk gehad om te beledigen. Ik heb de intentie gehad om het Surinaamse volk in te lichten, te onderwijzen, te informeren over de realiteit. Namelijk dat de president toenmalig de rechters aanstuurt om politieke tegenstanders op te sluiten, te intimideren. En je hebt ook gezien met succes, want nadat ze uit de gevangenis kwamen, bijvoorbeeld Cibrano Piqué zat even 2 weken, Raoul Abdulrahman zat ook even, Paquito zat ook even, die Hindoestaanse man van Nigeria zat ook even. Iedereen die toen gezeten heeft, nadat ze eruit kwamen, dan was hun mond, de man mocht taboe. Ja, toch? En nee, dat zijn praktijken die we accepteren in Noord-Korea, in Arabische landen, in Afrikaanse landen, met alle respect hoor, maar in machtsstaten, in dictatoriale landen accepteren we dat niet in een democratie. Dus als ik daarvoor mijn mening geef, is dat helemaal geen crime. En laat me zien. Oké, goed, dus zou ik terugkomen. Goed. Belediging heb ik dus niet gedaan. Toen hebben ze op het laatste artikel, het gevaarlijkste artikel, opruiing. Hebben gezegd, dat willen ze me voor 4 jaar geven voor opruiing. Maar ik ga eerlijk zeggen, meneer Pengel, ik heb het artikel doorgenomen. Er staat duidelijk, opruiing houdt in mensen oproepen om het gezag, het zittend gezag te ondermijnen. En ook mensen oproepen naar een locatie om daarna schade aan te richten. Anarchie. Rellen, wat op 2 februari gebeurd is, toch? In de binnenstad. Je hebt het gezien, toch? Ja. Ik heb dat nooit, ik heb straks een interview gedaan, dus het zijn valse artikelen en ik hoop dat ze echt gecorrigeerd worden, deze mevrouw Chantal Adverteren. Het is echt zielig wat ze aan het doen is. Wat ik ook vind, kijk, laatst wil ik ook willen zeggen, is van kijk, u weet, u bent oud genoeg om te weten ongeveer hoe justitie werkt, toch? Kijk, best op voorzien, toch? Ook internationaal. Wat hogrip sa, wat crime sa, dat mij go onderzoek aan crime. Dus wat crime dit hoor. Dan gaan ze kijken wie was betrokken. Suma doa hogri. Drugs, geschoten of maakt niet uit. Terrorisme maakt niet uit. Dan gaan ze kijken, corruptie maakt niet uit. Dan gaan ze kijken wie zijn die verdachten eromheen. Ja toch? Ja. En dan gaan ze zeggen, oké, is verdachte A. Verdachte A blijkt onschuldig, dan wordt hij een getuige en hij zegt het is verdachte B. En dan gaan ze verdachte B, verdachte C. En dan zo, oké. In mijn geval was er geen crime. Ze hebben gewoon meegenomen als onschuldig persoon en dan gaan ze kijken welke crime kunnen we plakken op hem. Smaad, laster, belediging ambtenaar, belediging openbaar gezag. Het mocht niet baten, daar hebben ze nu opruiing geplaatst. En dan nu willen ze mijn telefoon doorzoeken, willen ze kijken of ik gekke foto's heb van terroristen of zulke dingen, weet je, of drugs of zo, weet je. En dan willen ze dan, maar ze hebben niks gevonden, want mijn telefoon is clean. Dus wat voor justitiesysteem is dat? Dat is een corrupt justitiesysteem, echt waar. Justitie werkt niet zo. Je kan niet een onschuldig persoon nemen en dan ga je kijken welke feiten kan je plakken op die persoon. Dat is politieke vervolging. Deze Chantal Mahadeo heeft zich schuldig gemaakt aan politieke vervolging. Politieke vervolging staat ook wel bekend als corruptieve vervolging. Het staat ook wel bekend als illegale vervolging. Het staat ook wel bekend als willekeurige vervolging. Geen enkel justitiesysteem werkt willekeurig. Ze werken niet individueel, ze werken niet persoonlijk, ze werken algemeen. Maar ja, omdat ik een bekend persoon ben. En dus in dit land moet je niet bekend zijn. Je moet niet succesvol zijn, je moet niet rijk zijn, je moet niet bekend zijn. Als je te bekend bent, ook op social media, op een gegeven moment gaan ze je pakken en dan gaan ze kijken welke artikel kunnen we plakken op hem. Hoe kunnen we hem even in het celletje zetten. Snap je? Ja. Dus het is wel zielig, ja. Ja. Er zijn ook vragen van mensen komen binnen. De mensen vragen zich ook af van, is het waar? Mensen willen weten wat waar is en wat niet waar is, wat roddel is. Je hebt net een heleboel dingen vanuit jouw perspectief ontzenuwd al. Men vraagt zich ook af, heeft je vader bij leven ooit een klacht tegen jou ingediend? Nee, helemaal nooit gebeurd. De aangifte is gedaan door het Openbaar Ministerie zelf. Dus ik zeg maar, ik ben ambtshalve vervolgd. Mijn vader heeft geen aangifte gedaan.
president, toen de toenmalige president van de Republiek Suriname, zijn excellentie Richano Santokhi, mijn vader heeft geen aangifte tegen mij gedaan. Het vervolgingsapparaat die strafbare feiten wordt te vervolgen, heeft zelf aangifte gedaan. Het is een slager die zijn eigen vlees keurt. Het is sowieso fout. Ja. Dat klinkt bijna ongelooflijk. Maar goed, je zegt het, ik hoor het. En de luisteraars en kijkers horen het ook. Dat je dat zegt. En sommige mensen zijn het natuurlijk met je eens. 1 of 2. Die zijn het niet met Richano eens. Maar de andersdenkenden, of zij die het oneens zijn, wat zeggen zij? Want ik zie die comments niet. Misschien kan ik reageren erop, want ik kan die comments niet zien. Ja, ik had je graag. En nu ga je de mensen me laten ophangen aan de hoogste boom. Want nu moet ik doorgaan met het interview, terwijl ons tijd zo goed als om is, Richano. Die mensen zijn hatelijk, want ik heb het ook gemerkt op mijn Facebook. 80% zijn haatreacties, maar ik heb niks gedaan. Mensen zeggen ik moet doodgaan, ik moet opgehangen worden. Gelukkig dat dat niet hier gezegd wordt, want dat zou ik ook niet tolereren, accepteren. Dat wordt hier niet gezegd. Er wordt in ieder geval gezegd ik had het aan het begin van het interview over de klap van de molenwiek. En jij hebt zeker geen klap van de molenwiek gekregen, naar mijn indruk, maar ik ben geen psycholoog, psychiater of wat dan ook. Maar dat is mijn mening, Richano. Ik wil afsluiten met primeur, wat je hier hebt gedropt. En dat is dus dat jij in ieder geval wil gaan meedingen over een aantal jaren. Voor welke politieke partij zou je kiezen? Welke politieke ideologie in Suriname, als er daar sprake van is bij de politieke partijen, bekoort jou, charmeert je, enthousiasmeert jou het beste? Oké, politieke ideologie. Er zijn geen politieke ideologieën in Suriname. Alle partijen hebben dezelfde ideologie. En dat is namelijk hun vrienden verrijken. Weet je? Hun rekening spekken. Is er iets met dat geluid of zo? Ja, iemand probeert in te breken. Iemand probeert ons te bereiken. Omdat ze ook willen reageren. En ik zie dat het mijn guru. Een van mijn gurus wil inkomen. Maar helaas, ze kan niet inkomen. Dus, maar ik denk dat ze reageert. Een verhaal heeft 2 kanten. Het is goed om deze heer de gelegenheid te geven om zich te uiten. Wij moeten luisteren. Mensen gelijk, oeps, het is weg. Mensen gelijk oordelen en een stempel geven. No man. Dankjewel voor deze reactie. Dankjewel. Daarom oordelen wij van Culturu TV niet. En we geven niemand een stempel. Laten de mensen hun verhaal vertellen. Alleen ieder verhaal, elke beek, iedere stroom heeft grenzen. En die moeten we in acht nemen en in acht houden. Dat begrijpen de kijkers hopelijk. Richano, dus welke politieke kleur? Laat me die vraag letterlijk stellen, hoor, Richano Santokhi. Die soort politieke partij, you bowan de lid. Dus bedankt voor de vraag. Het is een hele belangrijke vraag. Gelukkig toch, minimaal toch. Mina in alle partijen meer contact. NDP, ABOP, VHP. Oké. Dus het is meer van. In elkaar NPS. Werkelijk no. Trappen minus op no, man. Ze zijn te arrogant. Hè? Ze zijn te. Ja. Inoma tak na nga de man. Dus de mij tak na nga you. Je kan ze niet tegenspreken. Ze hebben soort die typische. Je had het gemerkt toen die laatste jaar van Finishan toch met Otmar Rogers en zo, dat hij van al blaffen de honden, de caravan trekt verder. Zo kan je niet praten. Toch? Dus klopt. NPS, met alle respect hoor, u bent zelf een Afro-Surinamer, maar die specifieke Afro's hebben een sterke ego. Je kan geen ego hebben. No, liever niet. Kinderen hebben dat, weet je. We zijn volwassen mensen, maar kom, onabigi van zich. Goed. Maar goed. NPS valt uit. Dan heb je ABOP, VAP, BEP, Summa de Moro. Welke? Kijk, dus als ik een eigen partij ga beginnen, want daaraan dacht ik ook, dan gaat het niks worden. Want je moet bij een grote partij gaan, een traditionele partij. Die traditionele partijen winnen alles, toch? Of VHP, of NDP, of NPS, of ABOP.
Dus ik heb goede contacten met meneer Brunswijk. Hij is ook iemand die jongeren de kans geeft. Dus ik hoop, misschien kan het daar wat worden. Want in tegenstelling tot die andere partijen, bijvoorbeeld VHP. Bij de VHP, een jongere krijgt geen kans. Bij VHP heb je mensen met grijs haar die voor je zijn. En de echte, ze zeggen je moet achteraan sluiten, maakt niet uit. Alle laat je zien van kijk, ik ben hoger opgeleid dan u. Toch? Dus ik geloof in verjonging. Ik weet of VHP daarin gelooft. NDP gelooft ook in verjonging, maar ja, in NDP heb je dan ook honderden vormen, toch? De moet ik zomaar aan manja. Pas aan kong, dat wil ik op de eerste rij zitten aan Europa, toch? Maar ik zie dat meneer Brunswijk, die gunt wel, dus ik hoop dat daar wat kan worden, maar ligt aan hem. Voor nu, ik ga door met mijn werk. Ik ben een politieke activist. Zolang ik onrecht zie, zolang ik corruptie zie, maakt nu niet alleen bij de rechterlijke macht, overal zal ik het aankaarten. Ik heb groot bereik via social media, maar mijn werkwijze is meer documentatie. Hoe meer documenten ik heb, hoe meer beelden ik heb, vooral die beelden van die mishandelingen, hoe meer campagne ik kan voeren, hoe meer aandacht ik kan vragen, internationaal ook. Dus ik ga mijn politieke werk door blijven doen. Ik ga blijven strijden tegen onrecht in Suriname, corruptie in Suriname. En het is meer van welke partij nodigt mij uit, welke partij wil me iets aanbieden. Roy Bigari, zijn partij, PVP, die had me lijsttrekker aangeboden bij de vorige verkiezingen. En dat was dus de afspraak, maar onze lijst werd niet geaccepteerd door mevrouw Poenwassi. Ik denk, ik weet niet of het een opdracht van mijn vader is geweest, want mijn vader zag ook gevaar in mij, toch, als ik de politiek in zou gaan. Toch, want ik heb begrepen, 2 mensen uit dezelfde familie kunnen niet in het parlement zitten. Dan gaan ze een loting houden. Welke van die 2 dan wel mag en die andere valt dan eruit. Dus om zo'n situatie te voorkomen, dan heeft mijn vader dus aan mevrouw Poenwassi gezegd van die zoon van me, weiger hem. Maar dus deze keer wil ik niet geweigerd worden. Die volgende verkiezingen zijn pas in 2030, maar laten we kijken. Ik ben er ready voor en kijken welke partij me accepteert en op welke lijst ik kan komen. En ik ga sowieso veel stemmen trekken en ja, ik merk ook aan de reacties en zo op social media dat ik toch wel voor een groot deel de stem en onvrede en ontevredenheid van de jongeren vertegenwoordigen. Eerlijk gezegd ga ik gewoon zeggen, met alle respect hoor, ik ben niet zozeer geconcentreerd op oude Suriname, seniorenburgers. Ik respecteer iedereen, maar meer op de jongeren. De jongeren die hebben geen toekomst in dit land. In andere landen, als je ziet wat jongeren kunnen bereiken, ze zijn pas 23 jaar, 24 jaar, ze rijden de nieuwste auto, ze hebben pas een huis gekocht, ze hebben pas een baby gekregen, maar hier heb je dat niet. Hier zijn ze 29 jaar, 30 jaar, 31 jaar, 32 jaar en ze wonen met 6 mensen, 7 mensen, 8 mensen in 1 woning met baby erbij en er zijn botsingen, er zijn spanningen, elke dag er is wrijving. Ze willen op hunzelf gaan wonen, maar ze hebben geen geld voor een huurhuis. Ze willen op hunzelf gaan wonen, maar ze hebben geen geld om een huis te construeren. Dus ik vind dat de jongeren hier veel mislopen en de politiek moet het oplossen. Dus mijn concentratie gaat meer op de jongeren zijn, ja. Ja. Oké, waarvan akte. We houden het in de gaten. Maar Richano Santokhi. Ja. Ik ga u namens alle kijkers van Culturu TV internationaal, de luisteraars ook hoor, bedanken voor deze openhartig gesprek. Maar trouwens, dat is jouw hoe noemen ze dat? Bijna jouw visitekaartje. Ja. Niet iedereen is het met iedereen eens. Dat heb je nergens in de wereld. We hopen wel dat we je weer indien nodig mogen uitnodigen voor een gesprek bij Culturu TV. We hebben 1 gewoonte en dat is een gewoonte geboren uit beleefdheid. En dan laten we onze gast het laatste woord. Het laatste woord is aan u. Oké, meneer Pengel, alvast dank voor deze gelegenheid. Dat ik op deze moederdag zeg maar een platform aangeboden krijg om mijn zegje te doen, zodat iedereen daar ook weet wat de waarheid is, in plaats van dat mensen hun eigen invulling kunnen geven. Het is de eerste keer dat ik bij Culturu TV ben, maar zeker niet de laatste keer, dus we gaan het vaker doen. En alle volgers, blijf mijn page volgen. Ik ga binnenkort meer posten. En 15 mei, dat is vrijdag. Vrijdag ga ik voor, dus het kan 2 kanten op gaan. Of ik kom in vrijheid terug naar mijn huis, of ze zullen me weer opsluiten. Maar ik wil graag dat iedereen dit volgt, want onze democratie staat op het spel. De toekomst van dit land staat op het spel. In dit land moeten we vrij kunnen praten, om te vrij kunnen bekritiseren, om te vrij kritiek kunnen uiten aan instituten. Als ik vind dat het Openbaar Ministerie sluit mij op vanwege een interview, maar
die andere, de scooters zijn skopman, de man is roto. En weet je ziet dat sommige mensen inderdaad boven de wet staan, toch? Klasse justitie? Sorry? Klasse justitie? Ja, klasse justitie. Kijk. Er is iets dat me eigenlijk hindert en zo, omdat ik zie dat mensen niet durven te praten over. Ik ga het even kort houden. Kent u de heer Benny Miranda? Ja. Hij is mishandeld geweest, toch? Ja. En waarom worden zij niet vervolgd? Die hem mishandeld hebben? Omdat ze uit een bepaalde... Snap je? Ja. Maar dan kom je mij wel oppakken voor een interview. Al die roof die plaatsvindt, heeft die politie wel die durf? Als ik zeg van kijk, die bende is daar. Ze hebben die durf niet. Die politie gaat niet eens durven, maar dan kom je mij wel ophalen. Ik was daar zo in een ruimte met 8 agenten. En dan, ik weigerde die wachtwoord van mijn telefoon door te geven. Maar dan willen ze intimideren. Dus bij mij durf je wel, maar bij die echte gangsters durf je niet. Dus dat ding, het zit wel zwaar hoor. Maar ja, laten we kijken hoe het vrijdag afloopt. Maar ik vertrouw ze niet. Ik vertrouw de justitie niet. Je hebt een oproep gedaan, meneer Richano. Ik bleef afwachten om te kijken als de mensen inderdaad en masse zullen gaan naar de rechtbank om jou te ondersteunen. Ik wens en hoop je het allerbeste toe, Richano Santokhi. De indruk die je bij mij hebt achtergelaten is niet anders dan, zoals vele mensen hier schrijven in hun comments, fantastisch. Dankjewel, andermaal. Thank you. Okay. Voor dit interview. Het geluk wens ik de schepper aan jouw kant. Blijf even zitten. Laten we de kijkers op een gepaste wijze groeten. Ik kan me natuurlijk voorstellen, geachte kijkers en luisteraars, dat niet iedereen het met me eens is. Ik heb niet de wijsheid in pacht. Maar wat ik wel zeker weet, is dat de beste stuurlui altijd aan wal staan. Blijft u rustig aan wal staan. Ik ben aan het roer. En ik hoop dat ik het schip veilig binnenloopt. Het was weer een waar genoegen om de mensen, de objectievelingen en de eerlijkelingen een dienst te mogen bewijzen met dit interview. Ik heb het graag gedaan. Met dank aan de techniek in Nederland zeg ik tot de volgende keer bij de talkshow Tak Nangami. Praat met mij. Talk to me. Het gaat u goed. Ja. Dag. Ja, Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort. Letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de collega's. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar +31 68 55 23 789. Ik herhaal +31 68 55 23 789.